Even vrij, goeiedag meneer. Wat gebeurt hier, Joert? Wat gebeurt hier, jongen? We zijn aan het maaien en we zijn aan het... ja, dat zie je wel. We zijn aan het haken hebben. En waarom mat dat? Nou, wanneer we het zijn chaos. En dan liggen het raar al in mijn kwart. Dit wordt je weer al een mooi netje maken. Zeker even zien? Ja, zie je maar even. Oh, liep het wel keurig. Jawel. En jouw compaan die is druk de maanden. Die moet alles weer even skin van je. Ja, en dan gaan we ze weer naar een oorplek daar. Waarom is het nou zo'n leuk werk? Dat is net hetzelfde. Dat maakt het mooi. Maakt je wel eens grappen onderling? Och heer, ja, zo vol, ja. Dat maakt het hele werk ook al. Hè. Ben jou de lalbroek? IMI. IMI van de Lalbroek. Waar is de grappigste? Die, hè. Alleen hij werd het samen. Zeg even naar hem ta. Goeiedag. Even kwart, we zijn van RTV NOF. Wat jou bent in de grootste, zeg even nog in de grootste lalbroek hier. Een lalbroek? Wat maakt het jou zo grappig? Ja, grappig van mezelf, hè. Ik ben een grappig mandje, ja. Jij bent een grappig mandje. Waarom ben je zo lallig? Het zit er één keer in, hè. Ik vroeger ook al... Ik wil eens even zien, je hebt zien in ervaring, dus zeg even zien, je blazen, ja, een grote blazer hier. Kan je me even wat zien laten, hoe je blazen? Ja, zeker in blazen, hier is een blazen hier. Graag. Nou, maak je wat vrij, hè? Maak je wat vrij, hè? Ja. Helpt dit wel? Ja, het wiert, hè. Meeste, het wiert hem ook net zo best. Maar helpt dit wel? Wat zei? Helpt dit wel? Nee, die blazer is te licht. Is te licht. Ik heb een zwaardere blazer, zou je wel. Je hebt de verkeerde blazer. Ja, dat klopt, ja. Even een peukje. Ja, net. Maar in de bus, hè, daar roken we gelijk ervoor. Ah, en die controleert je toch? Je bent eigen baas, of net? Nee. Nee, we moeten nog de regeltjes houden. Jo, liet je me net zo'n man die dat altijd doet. Oh, nou, dat wil dat. Hoe heet jouw baas? Iedema, ja. Beste baas? Hele beste baasje. Zo kijk zei ze. Ja, maar daar hebben we nooit gelezen van. Ho, wat zei jouw collega nou? Ik zei, altijd lijkt te sliepen, dan is het een heel beste baas. Ja, hè? Ja, echt hier. Ja, wat goed mandje, hè. Ben je de reis nog in, hè? Ja. Ja, we gaan de reis nog heen, ja. Ik ben al hier... Nee, daar ben je ook eens in met. Ja, daar ben ik nog een haakje te gaan hebben. Ja.